April dit jaar is het melkquotum afgeschaft en daardoor is de melkproductie de oude man flink toenaam. Twee reden voor zuivelbedrijf Friesland Campina om deze week een oproep te doen aan de boeren om minder melk te produceren. Er staat dan een financiële compensatie in oer. Na het beleid konden ze juist joen al vernemen bij de Louter Veemerk. We kunnen net een kurkje steken, dan met de minder productieve kei die we dan onbenen voor de slacht. Begin dit jaar weer de onvier van kei een stuk leger, maar omdat er wel een soort kjel en skiep leveren waren, wie de Veemerk dag succesvol. Nog trekt meer kei bij komen te merken goed vooruitzicht. De binnen kei vasthouden het vorige jaar, omdat die quoteringen raken, dus er komt zeker meer kei. De skiepontwikkeling met die tweede verzamelslag, we hebben meer mogelijkheden om de skiepje bij te krijgen in Friesland. En we hebben een hele grote skippenstapel in Friesland, dus dat lijkt het ook wel goed. Productie zal met de kei wordt aannemen, dus er zullen waarschijnlijk ook meer keilen komen. Dus wij zijn optimistisch gestemd. En zelfs zo optimistisch dat wij er waren te investeren. Ik is er investeren in het wolwezen van de besten. Er binnen een nieuwe hokkenplaats, zodat kei net meer vastboen worden, maar los omrennen kunnen.